Nou, dit is de fever. Dit is een grote hobby. En de consequentie is dat als ik geen werk krijg en de uitkering stopt, dan zul ik waarschijnlijk als eerste de fever afsturen moeten. Dat is wel heel erg jammer vinden. Tjeerd van de ploeg van Tjom had 18 jaar werken bij Steinfort Glas in Frencher. Dat bedrijf ging in april failliet en van de ploeg kwamen nog eens 100 collega's op stritten te staan. Het begin van een onwisse periode van fanatiek solliciteren. Het is een beroerde tier op het moment. En als je dan solliciteert, je stuurt een brief, wat zijn dan de reacties? Nou, vaak niks. Helemaal niks? Nee, helemaal niks. Ik krijg zo nou en dan netjes een mailtje terug of ik wil er nog om bellen. Maar in de meeste gevallen is er nooit wel van. Van de ploeg is nu 46 jaar en valt hij mij in de leeftijdscategorie van mensen die het met de laatste man zonder werkkamer te zitten. Hij ging naar workshops van het CNV om het paard naar een nieuwe baan te vinden. Frustratie is van, wij komen in een situatie die we net wensen. We willen ons afscheiden, we willen eigenlijk dat het net eens iets meer helpt. Bij het UWV moest vroeger nog deel komen, de eerste 3 maanden was het net eens meer. Dus we zorgen, we komen steeds meer alleen nog te staan. En hoe moeten wij nou weer aan het werk komen? Van de ploeg had geluk, zei er, dat zijn vrouw een baan had. Hij rekt heel uit zijn visken kwijt en net zijn wenning liep als een soort orenjoer te dij. Thuis zitten wordt hield hij dreger, al bloedt hij optimistisch. Nou, ik heb me altijd voorhouden dat, en dat houden oren meestal mij ik voor, als je werken willen, dan is er altijd wel ergens een baan te vinden. Daar hou ik me nog steeds wel een beetje aan vast. Maar ja, er zijn nou inmiddels zoveel werklozen en we vissen al hier in dezelfde fever. Dus het wordt lastig.